Goeie. Maar we jou wel even storen? Nou hoor. Wat is er dan? Nou, wij rieden krijgs bij Odell en ik zeg deze bijzondere stien hier is te staan. Oh, zo bijzonder is dat uit. Ga jou dat niet? Ja, dat ga ik zelf niet in. Dat lijkt me wel leuk daar. En dat is mijn mansie. Heb jou dit maken? Ja, dat heb ik maken. Mijn diamantboor, heb ik daar een gat in boord en een orengat in boord. Dan heb ik er in iedere pen in zetten, mijn silicone kit en dan zit het vast. En waar komt dat idee bij? Ik zei een paar dikke stenen lezen. En ik ga daarachter nog meer stenen. Toen ik een rotstuntje hiervoor. En toen dacht ik van mezelf, van, ik kan daar ook wel een keertje van maken. En toen ik het aanboord, ik dacht, nou dan stapel ik die ook maar op. Dat leek het ook wel mooi zo. Maar die heer je kon ook al vast zetten of heb je dat heel mooi uitbalanceerd? Nee, dat is de geheim van de smid, er zit totaal een pen erin. Maar dat valt het altijd om. Ik kijk wel eens heen, dat wordt mijn grijfsteen. Dan zet ik er een roef, daar staat een plaatsje op, dat zie je wel vaker. En dan zet hij de namen en spul op. En dan gaat tussen mij. Ook nog een keer verhuizing in, wat misschien net zo lang meer duurt. Dan moet ik dit voor mij uit de koe. Het alweer. Ja, ik ben er wel wijs mee. Maar dat is ongeveer bij terug te komen. Wij zouden in een bejaardenhuis komen en zeggen, nou dan zal dit ding wel met mij gaan. Maar ik ben er wel een beetje aan hecht. Ik ken hem net onder je arm nemen. Dat is hier wat te zwier voor. Nou, dat je er nog maar een soort wil van hebben. Ja, elke keer ik dus kom dan zo'n ding staan. Zo werkt het. Dus die je altijd in een fleurig op te wachten. Ja. En dan kan ik zelf ook kleuren maken. Dus. Oh, zit ik hem de eten naar beneden neer. En nu staat hij mooi.